Allereerst opdracht 1 van de D-toets. Bereken de breedte van de tuin bij een lengte van 10 meter. Nou, dat betekent dat je in je formule ga je dus die lengte van 10 meter invoeren. En dan komt daar dus uit 120 gedeeld door L, oftewel 120 gedeeld door 10. En dan is de breedte dus 12. Dus 120 gedeeld door 10, breedte is 12. Nou, bij B moet je dat doen voor de hele tabel. Dus je gaat elke keer voor L ga je iets anders invullen. Je vult dus voor de lengte vul je 1 in, 2 in, 3 in, 4 enzovoorts. En als je dan elke keer 120 deelt door dat getal, komt er onder in de tabel iets uit. En dat is bij 1 is dat 120, hè, want 120 gedeeld door 1 is 120. 120 gedeeld door 2 is 60, enzovoort. En dan zie je ook direct waarom we het hebben over een omgekeerd evenredig verband. Want boven in de tabel neemt hij toe en de lengte neemt toe. En als de lengte toeneemt, neemt de breedte af. Dan bij C is het de bedoeling dat je de grafiek tekent. Als je dat goed doet, dan zie je de grafiek als volgt. Dus hij begint heel hoog en bij 1 is die 120. En dan buigt hij zo af. En dan gaat hij weer naar een lengte van 120. En daarbij is de breedte weer 1. En de wiskunde heet dit, en dat moet je goed onthouden, dit een hyperbol. Een hyperbol. Nou, bij D moet je dan nog aangeven wat nou het zinvolle gedeelte is van de grafiek. Bij een breedte van 10 tot 20 meter is de grafiek zinvol. Dus als je dat gaat inkleuren, dan is dat dus het deel van de grafiek dat zinvol is. Nou, tot zover een omgekeerd evenredig verband met een hyperbol. Opdracht 2, dat is een stippengrafiek. En nou is de allereerste vraag, hoeveel betaalt hij voor zijn proefmaand? Want blijkbaar is die iets goedkoper dan de volgende maanden. Nou, je ziet bij 1, dat is zijn proefmaand, horen de kosten 10 euro. Hoeveel betaalt er al voor 4 maanden? Als je kijkt bij 4 maanden, dan staat de stip ter hoogte van 70 euro. Ralf betaalt voor 4 maanden 70 euro. Nou, die laatste is iets lastiger. Want dan zeggen ze, hoeveel betaalt hij nou voor 7 maanden? Nou, je laatste punt van de grafiek is 6. Maar je ziet wel dat er elke maand komt er 20 euro bij. Tenminste, ik hoop dat je dat ziet. En hij gaat bijvoorbeeld van maand 3 naar maand 4. Gaat hij van 50 naar 70 euro. Dus komt er 20 euro bij. Dus van 6 naar 7, dat zal ook 20 euro erbij komen. Hij zat op 110, dus voor maand 7 betaal je 130 euro. Dan hebben we het over een trappengrafiek, waarbij de lengte van de kakkelak wordt bepaald in een vloeiende kromme, waarbij het gewicht van de kakkelak wordt bepaald. Nou, de eerste vraag gaat over de trappengrafiek. Wat betekent de eerste trede? Nou, de eerste trede, deze. De eerste trede betekent dat je van 0 tot 7 dagen is de kakkelak blijkbaar 1 centimeter. Daarna van 7 tot 17 dagen is die 1,5 centimeter. En de vraag is, hoe lang is de kakkelak na 10 dagen? Dan is die 1,5 centimeter. Hoe zwaar is de kakkelak na 10 dagen? Ik kijk waar de grafiek uitkomt bij 10 dagen en dat is blijkbaar bij 0,4. Na 10 dagen is de kakkelak 0,4 gram. Opdracht D, hoeveel keer vervelde de kakkelak? Nou, in het verhaaltje staat dat hij elke keer gaat groeien. De kakkelak kan pas langer worden als hij vervelt. Van 0 tot 7, dan is die, dat is zijn eerste lengte. Dan vervelt hij blijkbaar en dan komt zijn tweede lengte. Dan vervelt hij nog een keer,
vervuilt hij nog een keer en vervuilt hij nog een keer. De kakkerlak vervuilde dus 4 keer. Hè? Hij is 4 keer uiteindelijk gegroeid. En nu weegt hij 0,8 gram. En wat is dan op dat moment zijn lengte? 0,8. En dan gaan we uit de grafiek weer naar beneden. Dus bij 0,8 hoort 30 dagen. Die 30 ga ik dan weer bekijken in mijn grafiek van de lengte. Hier. En dan ga ik kijken welke lengte hoort daarbij bij 30 dagen. Nou, dat is 3,5 centimeter. Wat hier niet bij staat, maar wat misschien wel goed is om te weten, is stel nou dat je zegt van nou, ik heb nu een kakkerlak, die is geen 1 centimeter bij toen die geboren werd, maar die was 2 centimeter toen die geboren werd. Dus alle groei komt een centimeter bij op en maak dan de trapgrafiek. He, bijvoorbeeld teken je bij het tweede eerste he, van 0 tot 7 en dan van 7 tot 17 is die niet anderhalf. Maar 2,5. En dan heb je de trappengrafiek getekend als de kakkerlak bij de geboorte 1 centimeter langer is. En 1 op 4 gaat over een formule. En die geeft het gewicht van de kakkerlak aan. En de formule is gewicht is 0,1 plus 0,03 t. En t is 0, dan is het 1 mei 2020. Nou, hoe zwaar is de kakkerlak dan op 20 mei? Nou, dan moet je even op je vingers gaan tellen. 1 mei, 2 mei, 3 mei, 4 mei, 5 mei, 6 mei, 7 mei, 8 mei, 9 mei, 10 mei, 11 mei, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 mei. Dus dan is T is 19. Bij 20 mei hoort T is 19. Nou, die ga je invullen in je formule. Dus gewicht is 0,1 plus 0,03 keer die t is 19. En daar komt dan uit 0,67 gram. 10 juni, nou dan zou je verder kunnen rekenen. 30 gram. En vul je weer in de formule. Bij c, dan moet je gaan kijken hoe zwaar die is bij een jaar oud. Nou, bij een jaar oud is T dus 365 en 365 dagen. Dus die ga je invullen in je formule. Dus gewicht is 0,1 plus 0,03 keer 365. En daar komt dan uit 11,05. Die formule die is blijkbaar alleen toe te passen als die wat jonger is. Hè? Dus zeg maar de eerste maanden of zo. En daarna groeit die niet meer. 5. Is daar een formule op een bepaald moment? En dan is de formule, de vermogen is 3 min 0,75 keer t. En dat is op t is 0 en dat is 1 januari 2020 om 1 uur 's nachts. Nou is allereerst de vraag welke datum en tijdstip hoort bij t is 2. Nou, dan komt er 2 uur bij. En bij t is 2 hoort dan 1 januari om 3 uur. Nou, min 3. Dan gaat er dus een paar uur af. 3 uur gaat er af. Nou, van 1 uur gaan we dan naar 12 uur 's nachts. En dan nog 2 uur eraf. Dus dat is 31 december om 10 uur 's avonds. Het vermogen op t is min 2. Nou, dan ga je die t is min 2 invullen in je formule. En dan komt daar dus uit het vermogen, kilowatt per uur, kilowatt, sorry, is 3 min 0,75 keer min 2. En t is min 2, of is 4,5. Wanneer is het feest begonnen? Dus wanneer was nou die accu helemaal vol? Nou, misschien kan je dat uit je hoofd doen, hè, want je ziet dat die bij t is min 2. Is die 4,5. Nou, dus dan komt er 0,75 bij. Bij t is min 3. Bij t is min 3 is die 5,25. En bij t is min 4 zit die dus op 6. En als je dat invult in je formule, dan klopt het ook, want het vermogen is dan 3 min 0,75
keer min 4 is 6. Nou, dit is misschien wat lastig om te rekenen, maar wat je ook kan doen is dat je de grafiek er even bij pakt. En als je naar de grafiek kijkt en dan ga je terugrekenen. En dan wil je dus weten welk tijdstip hoort er bij 6 kilowatt. Dan zie je dat daarbij hoort T is min 4. Nou, je wist dat T is 0, dat was 1 januari om 1 uur. Dus gaat 1 uur af, dan is het 12 uur 's nachts. Dan nog 3 uur eraf. Dus van 12 naar 11, naar 10, naar 9 uur. Opdracht 6. Dan moet je bij twee formules laten zien of ze hetzelfde verband beschrijven. Je vult in een van de formules een getal in en je kijkt dan wat de uitkomst is. De eerste formule kan ik een getal invullen. Vul dan een mooi rond getal in, bijvoorbeeld 10. En je kijkt wat eruit komt. Nou, de verdiensten, dat is die eerste formule, is 6 plus 3,5t. Dus ik vul voor t 10 in. Dan komt eruit 6 plus 3,5 keer 10. Dus 6 plus 35, dus dat is 41. Nu ga ik die uitkomst ga ik invullen in mijn andere formule. En ik kijk dan wat eruit komt. Diensten min 6 gedeeld door 3,5. Dus dat is 41. 41 min 6 gedeeld door 3,5. En dat is 35 gedeeld door 3,5. Dat is 10. Die hadden we eerder ook ingevuld. En die hadden we daar ingevuld. Dus blijkbaar beschrijven de formules hetzelfde verband. Dan de laatste, opdracht 7. Dan moet je een vergelijking maken van twee formules. Nou, wat doe je dan? Je gaat die formules ga je achter elkaar zetten met een is-teken ertussen. Dan krijg je deze vergelijking, heet dat. 4,10t is 7,5 plus 3,35t. In die vergelijking ga je dan oplossen met de balansmethode. Ja, dus als je op de toets nou twee formules krijgt en de vraag is wanneer verdienen ze evenveel of wanneer zijn de uitkomsten gelijk, zoiets, dan ga je de formules achter elkaar zetten met een is-teken ertussen. Die formule ga je oplossen met de balansmethode. In die balansmethode heb je geleerd, in het rechterlid, dat is stap 1, in het rechterlid geen variabelen, dus rechts geen letters. Stap 2 is in het linkerlid geen getallen. En dan stap 3 is delen door het getal dat voor de variabelen staat. Nou, we gaan eens kijken of dat kan met deze vergelijking. Allereerst stap 1 in het rechterlid geen variabelen. Dus rechts heb ik staan 3,35t, maar die wil ik daar weg hebben, dus dan haal ik ook 3,35t eraf. Dus beide gaan 3,35t af. Nou, 4,10 min 3,35 is 0,75. En bij de andere kant blijft dan 7,5 staan. Nu ga je kijken, stap 2, in het linkerlid geen getallen. Nou, daar staan geen getallen meer, dus je kan direct door naar stap 3. En dat is delen door het getal dat voor de variabele staat. Dus delen door 0,75. Links en rechts delen door 0,75 geeft t is 10. Dus blijkbaar bij t is 10 verdienen Aisha en David hetzelfde. Hoeveel verdienen ze dan? Nou, dan kun je een van de twee formules gebruiken. Het maakt niet uit welke, want ze verdienen evenveel. Nou, ik pak de eerste, die is het makkelijkste. Verdiensten is 4,10 keer 10. En dat is 41. Dus blijkbaar verdienen ze bij T is 10 allebei 41 euro. Dan de laatste, wie verdient het meest bij 8 uur werken? Nou, dan ga je bij beide formules ga je T is 8 invullen. Nou, bij de eerste krijg je dan verdiensten is 4,10 keer 8. En dat is 32,80 euro. En bij de tweede, de verdiensten van David, is 7,5 plus 3,35 keer 8. En daar komt uit 34,30 euro. En blijkbaar verdient David dus bij 8 uur werken het meest. Kijk het allemaal nog eens rustig na.
En als je nou een opdracht lastig vindt, maak die gewoon nog een keer. Je hebt nu de antwoorden en de uitwerkingen. En het helpt echt als je zo'n opdracht nog eens een keer doet. Dus heel veel succes.